Zeeuws-Vlaamse scholieren krijgen les op afstand. Het is dinsdag 28 januari. Dit is Zeeland Nu. Videolessen, oplossing voor te kleine klassen. Wet wijzigen om kerncentrale open te houden. En Holocaustmonumenten lichten op in Zeeland. Goedenavond. Zeeuws-Vlaamse middelbare scholieren krijgen vanaf vandaag les op afstand. Vanaf 1 locatie geeft een docent les en op de 2 andere locaties volgen leerlingen die les via een videoverbinding. Dat gebeurt bij vakken waar te weinig leerlingen voor zijn om een klas mee te vullen. De 3 Zeeuws-Vlaamse middelbare scholen hopen hiermee alle vakken te kunnen blijven aanbieden. Zo ziet zo'n videoklas eruit. Goedemiddag iedereen. Welkom Olsburg, welkom Terneuzen, welkom Hulst. Hier in Hulst staat de docent voor de klas. Maar in Oostburg en Terneuzen is er niemand te zien. Deze leerlingen volgen de les wiskunde via een videoverbinding. Het was natuurlijk wel een beetje anders wennen. Ik vond het wel vooral heel speciaal. Ik vond wel dat het af en toe moeilijk was om met de verschillende schermen bij te kunnen houden. Je bent heel erg gewend dat er echt een docent voor de klas staat die alles uitlegt, die door het lokaal loopt. Maar het is wel handig en de uitleg was zeer duidelijk. De geluidskwaliteit was verrassend goed. Papa hangt de was buiten aan de waslijn en hij wil zo min mogelijk wasknijpers gebruiken. Hoeveel wasknijpers zal ik hebben voor 5 handdoeken? We gaan even naar Olsburg. Janneke? 6, inderdaad. Dus het is telkens 1 wasknijper meer. Ik begin nu met een proeflesje wiskunde. Het idee van dit jaar, we zitten in een soort pilotfase, is dat een aantal collega's dat ook voor andere vakken, ik denk aan Latijn-Grieks en AREX, kunnen dat ook gaan uitproberen. De testfase is vooral bedoeld om te kijken of het systeem goed werkt zoals het bedacht is. In elk lokaal hangen 4 schermen waarop de docent en leerlingen op de locaties te zien zijn. Overal staat ook een smartboard waarop precies te volgen is wat de docent doet. En dan hebben de leerlingen ook allemaal nog een laptop waarmee ze snel opdrachten kunnen versturen naar de leraar. Die zegt 4 en Teun, die zegt ook 4. Nou, over alles is heel bewust nagedacht. Zelfs over de grootte van de tafels voor de leerlingen. Dat ze dus als ze hun laptop gebruiken, dat ze ook nog plaats hebben om hun boeken neer te leggen en om te schrijven. Niet te veel tafels. Dus kleinere groepjes. We gaan dit natuurlijk niet doen met 3 keer 30 leerlingen. Dus dit is echt bedoeld voor kleinere groepen. Daar waar bijvoorbeeld maar 1 of 2 leerlingen het vak willen volgen. Ik heb zelf ook wel eens gehad dat ik een half jaar geen les heb gehad of zo. En dan dat ik heel erg veel moest inhalen. Dus op deze manier zou het wel opgelost zijn, zeg maar. Ik kan snappen dat het voor sommige mensen wel heel fijn is om toch bijvoorbeeld nog een extra vak te kunnen kiezen waar niet zoveel animo voor is. Ik heb zelf ook wel de ervaring gehad dat ik een vak niet kon volgen. Dus het zou wel echt heel handig zijn. Jongens, meisjes, wat denken jullie? Hiermee hopen de 3 middelbare scholen in Zeeuws-Vlaanderen een oplossing te hebben gevonden om op alle scholen alle vakken te kunnen blijven geven. Ja, perfect. De wet moet worden gewijzigd om de kerncentrale van Borselen langer open te kunnen houden. Nu is er een bepaling in de wet dat verzoeken tot het langer openhouden van de centrale niet meer worden behandeld. Die oproep doet de directeur van de centrale, Carlo Wolters, in de Volkskrant. Het is de bedoeling dat de kerncentrale in 2033 de deuren sluit, maar volgens de directeur kan de centrale nog zo'n 10 tot 20 jaar langer mee. Volgens Wolters kan de centrale een belangrijke bijdrage leveren aan de klimaatdoelen, omdat het geen CO2 uitstoot. Automobilisten die een bezoek willen brengen aan Gent moeten zich vanaf volgende maand registreren. De binnenstad is namelijk een lage emissiezone geworden en daarom zijn de meest vervuilende auto's niet meer welkom. En om dat te kunnen handhaven moeten alle auto's zijn geregistreerd bij de Vlaamse stad. Omdat het systeem in Vlaanderen zo in elkaar zit dat wij wel gegevens krijgen van Belgische wagens, maar niet vanuit het buitenland. Vandaar die noodzaak om altijd toch vooraf te registreren. En dat kan via de site van de stad Gent en is gratis. Automobilisten die niet staan geregistreerd riskeren een boete van €150. Gent is overigens niet de eerste Vlaamse stad met zo'n zone. Antwerpen heeft er al langer een, maar daar moet je je niet voor registreren. In de kantine van de HZ is het normaal gesproken stil tijdens de pauze. Maar vandaag apenkooi. Even terug naar vroeger op de basisschool. Het apenkooien is een stimulans om studenten meer te laten bewegen. Het is iets wat iedereen kent, jeugdsentiment, en het is echt reuring creëren in de school. Ook blijkt uit onderzoek dat studenten zich soms eenzaam voelen. AZ Sport probeert daarom activiteiten te organiseren om dat probleem te verhelpen.
echt het verbinden, andere mensen leren kennen, andere studenten, andere culturen. Dus echt de sociale verbinding stimuleren. Zo zijn er ook kookcursussen, gaan ze samen naar voetbalwedstrijden en doen ze dus ook aan apenkooien. Atleet Huub van Noorden loopt hard voor zijn lol en nergens anders meer voor. Sinds bij hem de diagnose ADHD is vastgesteld, is de knop omgegaan. Vroeger moest Van Noorden na een dag werken 's avonds rennen om tot rust te komen. Tegenwoordig krijgt hij rust dankzij medicatie en kan hij weer genieten van de sport. Zo kennen velen Huub van Noorden, winnaar van de Kustmarathon 2013. Maar of ik daar echt gelukkiger van ben geworden is de vraag. Maar het is wel een van mijn hoogtepunten zeg maar, van mijn hardloopcarrière. Gelukkig zijn. Daar scheelde het bij de vader uit Serapskerken vaak aan de laatste jaren. De hardloper leek voor de buitenwereld een gevierd sporter, maar in zijn hoofd knaagde het. Ik liep gewoon op sociaal vlak op verschillende punten vast. En dan vraag je af van, is dit normaal of is dit abnormaal? En waarom kan ik daar niet mee omgaan en waarom kan een ander daar wel beter mee omgaan? En dan kies je ervoor om naar de huisarts te gaan en denken van, is dit normaal of is dit niet normaal? Hij zocht psychische hulp en kreeg vorig jaar de diagnose ADHD. Een psychische aandoening waar 1 op de 30 Zeeuwen last van heeft. Vaak zonder dat ze het zelf weten. Bij mij geeft het heel veel verwarring in mijn hoofd. Dat ik heel veel van hak op de tak spring. Kijk, en achter de ADHD zit ook altijd wel een persoonlijkheidsiets, zeg maar. Ja, dat noemen ze persoonlijkheidsstoornis. Maar dat wordt vaak wel versterkt ook door de ADHD. Hè. Sindsdien heeft Van Noorden meer rust in zijn sociale leven. En ook op sportgebied is er veel veranderd. Voor Huub zijn prestaties niet meer belangrijk. Maar het begint eigenlijk al gewoon met de trainingen en bij de wedstrijd zelf. Van eerst daar plezier in te vinden. En dan merk ik wel dat ik meer heb. Lekker deze wind in, hè? Met je weerstand. Van Noorden schaamt zich niet voor zijn ADHD. Hij is sinds de diagnose er open over, waardoor hij hoopt dat er een taboe wordt doorbroken. En nu kan ik er ook open met andere mensen praten van, je hebt ook ADHD, hoe ga jij daarmee om? Of het is niet dat je alleen met die problemen loopt, maar je ziet het niet. Dus dan maakt het makkelijker als je open bent, want dan kun je er ook over praten. Maar zwaai even. Sinds dit jaar krijgen alle mensen die aan de spierziekte SMA lijden het medicijn Spinraza vergoed. Dat medicijn zorgt ervoor dat de progressieve spierziekte mogelijk een halt wordt toegeroepen. In Zeeland zijn er 6 patiënten die meeloten en Bob Guts uit Vlissingen is één van hen. Ik ben Bob, ik ben 23 jaar en ik woon hier in het prachtige Vlissingen. En ik heb SMA type 2. Wat betekent dat precies? Dat betekent dat mijn spierkracht afneemt en bepaalde spierfuncties die vallen weg. Ja, want het is een spierziekte, een progressieve spierziekte. Ja, klopt. Dat houdt dus in dat ik niet van tevoren weet hoe of wanneer, maar het wordt steeds zwakker, zeg maar. Ja, want wat heb jij de afgelopen jaren vooral gemerkt door jouw spierziekte? Toch wel heel veel qua armkracht ben ik vrij ver achteruit gegaan. Ik heb nu ook een robotarm nodig om zelf te kunnen eten. En zelfstandig eten vind ik toch wel heel fijn. Het medicijn Spinraza zou Bob kunnen helpen, maar een injectie kost wel €80.000. Sinds 2018 krijgen patiënten tot 10 jaar het medicijn vergoed. Door het succes in die groep heeft de minister besloten om de komende 7 jaar een groot onderzoek te starten. In die periode krijgen alle SMA-patiënten het medicijn vergoed. Voorwaarde is wel dat ze dan meedoen aan een onderzoek en dat vindt plaats in het UMC in Utrecht. SMA wordt veroorzaakt doordat er een verandering is in het erfelijk materiaal. Er ontbreekt eigenlijk een stukje in het DNA. En daardoor wordt een bepaald eiwit, het SMN-eiwit, niet goed aangemaakt of onvoldoende aangemaakt. Dat tekort aan SMN-eiwit zorgt er uiteindelijk voor dat de spieren zwakker worden bij patiënten met SMA. Nou, Spinraza heeft een manier gevonden om via een omweg in het lichaam toch dat SMN-eiwit aan te maken en op te hogen. En daardoor is de gedachte dat je spieren dus minder snel achteruit gaan. En de motoriek, de spierkracht en zelfs ook de overleving van patiënten kan verbeteren. Op welke manier wordt het medicijn toegediend? Spinraza is een medicijn wat via een ruggenprik wordt toegediend, omdat dat eigenlijk de enige manier is waardoor je kunt zorgen dat dat medicijn op de plek komt waar de ziekte het heftigst aanwezig is, namelijk bij die cellen in het ruggenmerg. In december kreeg Bob een brief van het ziekenhuis, maar hij weet nog niet zeker of hij deel kan nemen aan het onderzoek. Hoe belangrijk is het voor jou om mee te kunnen doen aan die test?
Het zou kunnen betekenen dat je het achteruit gaan afremt. Er is zelfs een kleine kans dat het iets vooruit gaat. Ja, ik heb altijd gezegd van het is meer wat voor de jongeren en ik ben blij zoals ik ben, maar toch stabiel blijven zou toch wel heel fijn zijn. En Bob staat op plek 222 van in totaal 317 aanmeldingen. En dat betekent dat hij waarschijnlijk pas volgend jaar aan de beurt komt om het medicijn uit te mogen proberen. En op verschillende plaatsen in Zeeland is een deel van het Holocaust-monument onthuld. De monumenten maakten onderdeel uit van het grotere monument dat 2 weken geleden in Rotterdam is onthuld. De in totaal 104.000 lichtgevende stenen staan gelijk aan het aantal slachtoffers. In Middelburg kwamen 200 mensen af op de onthulling. Na de oorlog werd steeds meer bekend over de verschrikkingen in de vernietigingskampen, waar mensen niets meer waren dan een nummer. De prijs is de beloning die je krijgt als je de prijs betaalt. Meer dan 1 miljoen mensen vonden de dood in Auschwitz. Tijdens de Holocaust zijn meer dan 6 miljoen mensen vermoord, waaronder Joden, Roma en Sinti, Jehovah-getuigen, homoseksuelen en nog vele andere mensen. Zware bepakking hebben we gelukkig niet, want we hebben niets meer. Alleen een overal die we aan hebben. Verder bezit ik niets meer. Alles is afgenomen. Liefste Eddie, houd je goed. Eén ding maakte de verhalen zeker. Dit mag nooit meer gebeuren. En behalve in Middelburg zijn er ook monumenten onthuld in Terneuzen, Veren, Vlissingen en ook in Goes. Ze zijn daar nog te zien tot en met zondag. Het waaide de hele dag flink, maar dat heeft u zelf waarschijnlijk ook wel gemerkt. Maar er waren gelukkig ook nog een paar mooie opklaringen. Maar voor deze zeehond maakte het allemaal niet zo heel veel uit, zo te zien. Vannacht en morgen blijft het bewolkt met hier en daar een opklaring, maar ook wat regen en het wordt zo'n 8 graden. En in Jesk is straks te zien dat er door de klimaatverandering een aantal dieren goed gedijen in de Zeeuwse wateren, zoals de fluwelen zwemkrab. Ik duik al 40 jaar en ik heb in die tijd natuurlijk veel zien veranderen onder water. Wat ik bijvoorbeeld heb zien komen is de fluwelen zwemkrab. Dat is een dier wat eigenlijk in warme water leeft. En nu het water hier veel warmer wordt in de Oosterschelde, kan die hier floreren. En meer over dit en ander onderwaterleven straks dus in Jesk. En tot zover Zeeland nu voor vandaag. Waai niet weg en nog een fijne avond.